Dit is goed. Erg matig. Welkom aan Pekske. Dit gaat gewoon een jaar over de worden voordat dit upload is. Ja. Op WhatsApp. Ja. Dit wordt echt maar. Ik ga alles hadden alleen dat we per box jorren. Oeh, ik zal even dit lacht even voor haar. Hold op. Die game die ga ik gewoon terug. Ja, die game die draait gewoon rond, maar dat interesseert me net. PlayStation die er gewoon op aardig. Zo, wie had kwaliteit. Ik zie je net op de wachtje. Let's go. Skystrikers A's. Was me nog steeds aan? Ja, op Jo. zich net. Hoe hier is dips. Ja, ik heb dips, maar de dips is voor. Cubic Causality. Die maat ik broeken, dus oké. Fantasy Ruler. Ik wist net dat hij een reprint kreeg. Ja, ja. Oké. Goed kaartje. My boy. Ahaha, die mag ik even treden van haar. Super pauper. Ulti of net. Fretkaak. En poep. Ferocious Flame Poep Man. Oké, Ik- ik heb nou zeggen dat ik een ferocious deck in maatje, maar wie weet al die woorden dat ik dat net in maatje. Wist je dat? Ik wel. Ik denk het net. Nou, op zich. Eerste pack. Ja, min. Ik ben benieuwd met de kikker. Je moet er wel wat dure kaartjes spoelen. Van wie is die eerste dure nog? Hoeveel packs per microfiber? box? 6 packs per box. Nou, dat is best goed. Dat is oké. Roosbel of poep. Witchcrafter bitch. Wat is De dat? DDD link. Zo. Nou, die is best wel goed. Die plaatst panel Ik skills je de net deck op bij. vliegen. White Mare. Hij is wel dat leuk in ja, de maar ultra dat is trouwens. echt wel een goede reprint. Nou kerst, hoe heet dat ik volledig gewoon pauper goed keer spelen. Hoe heet dat deck nou? King of the Skull Servants. Van laat Skull Servants spelen worden. Ultra Compulse. Nou, een kapuls en dat hier op situatie. Ik frame je altijd naar uit, die bump is van je hak Nee, secret. secrets binnen wel, dus. Ja. Dit is trouwens 2 packs, dat nou dan net erg overtuigend. Nee, maar dan ben ik maar een stuk of 4, 6 echt kaarten die gewoon... Nou, die Raid Raptor Link en die die Jotwurf binnen, Predator en voor de Link. rest... Ahaha! Dat is een goeie niet, hè. Nou, Dat is een hele goeie en ook kan direct 2 boxen uit, want Maar je zit op 30 of zo? 50. Wat? De duwt En kaart meer in de 30. set. Hij is misschien wat zaken. Ik ga na corona uitbraak net echt weer zien. Ik ben dat er om de Goed, 20 zit. goed Maar kaartje. Hoe dan ik, beste kaart uit de set. Om Best te kaart voelen. uit de set. Deck Lockdown. Zo af is. Nou, Het is net een slechte kaart. playset zit wel erg. Hollow Giants. Heel slecht. Ken je iets? Heel slecht ding. Wel leuk artwork. Ja, maar... Dit is pas slecht. Magic Formula. Hey, waarom is net een secret uit die Gladiator Beast set? Want die is ermee naar Jotwurf. Dit was zeer specifiek goed dit. Ja. Dit wordt een extreem lang filmpje zo worden trouwens. Niks mis. Alder Heere Jezus. Nou, dat tweede duwere kaart uit de set. Fantasme. Fantasme. Is net slecht. Destiny Fantasme Hero misschien Celestial. wil ik. Weet je dat nou? Card of Fate. Geen idee. Oké, Fantasme heeft wel minder trouwens nog aan. Hè? Dark Antillion Dragon. Kijk naar die in. En mijn tweede boy. Yeah boy, in je box trek je swapvraag aan. Dat is- Ik dat ben is inmiddels op wel zich helemaal wel leuk. knetter van die hond gewoon. Dit is de echt hoeveel is dit. Nou, tot nou uit die box. Ik heb prima uit. Goeie De box. eerste box. Eerste box, prima. Fantasme, Needle Fiber, dubbel swapvraag. Ik zei van tevoren ik wil 2 in Perm hadden, wat wel lastig zijn. De Alternate Art Infinity Dragon. Nou, het gaat wel. Hij is leuk, hij is leuk. Cubic Dharma. Is prima. Gigaplan. Zo, dit is een mooie reprint. Waarom? Mooi kaartje. Mooie FTK's, niks mis maar. Poep. Pure poep. Als dit deck speelt, is het gay. Secret Samurai, by the way. Verwaard nou het wist dat dat gay is. Luna, eet dat kaartje op. Niet een slecht kaartje. Hij is echt er link in. Geen idee. Dat weer de eerste box. Oh nee, nou ging je pack uit de eerste box. Ik ben er bijna. Sowieso 2 goede kaarten. Nou, en nou als er die swapvrags hadden. Ja, Dat vind ik goed hoor. maar weinig linkmonsters vond ik. Zijn het mining? Goeie kaart. Roeng het zien van me? Dat is best goed. Dit is tot nou aan een box uitgezien. Nou, dit is wel 50, 60 box. Toch? Nee, ik weet net waar Fantasme heeft dit. Maar Fantasme en Neil Fiber zijn het mining. Sowieso 50. Nou, of het er dan naar wien, Magical Musketeer Caspar. die Zeker iets nog verder, wel wat ja, ik neem me on van wol. Ik heb die haast niet voor. Malefic poep. Gay. Fucking gay.
Wat is het eigenlijk? Het is een gay-kaart. Wat? Hitsig? Ja. Dangerous Frightful Nightmare. Wouter? Frightful? Fluffer? Ja. Nee? Oké. Ja, dan weer de eerste box. Nou, eerste box. Goed Nou, boxje. dit is wat goed is, denk ik. Even zien, dit. Nou, die is knap. Oké, en het eerste zitten was in op een recap, want iedereen kent het wel gewoon beschermd. Dus als er dan een film komt, Ik pak even de knappe dagen. kaarten. Ja, nou, ik dit sowieso al je hier gewoon niet van het aflopen. De knappe kaarten van Tasmee, Mining, Needle Fiber en Soravis. Nou, weer door de tweede bocht. Ik ben het nota matig tevreden. Ik wil het twee swapvraag gaan, maar ik wil gewoon die Dargo link gaan. Ik wil Cubic spel gaan. Iets van 15 packs of zo. Daar weer er, Wouter. 5-headed Link Dragon. Het is fucking complicatie. Is dat die unaffected ding? Ja, dat Ja, is dat die is link via unaffected bij Die alle... kost eigenlijk geen flikker dat ding trouwens, hè? Dat is heel raar. Oké. Op de link 4. Ja. Nog een Celestial, Magical Musketeer, Starfire. Dat zijn er 2 Magical Musketeers in set. Gaia's Goddess. Ja. Oh, dat is best aardig. Firebrand Hymnist. Zo. Wat is dat? Volgens mij is dit een nieuwe kaart. Een Ja. set speciaal. Ja, hier kijk ik een deck van mij. Ja? Nee, En dan deck van het meisje. weet ik niet. This card is normal summon send cards from the top of your opponent's deck to the graveyard. Het begint gewoon al goed. Het begint slecht, gewoon. Dat is gewoon slecht. Mildintje en standaard. Starving Venomy Lethal Dose Dragon. Die kent hem niet. Pendulum Fusion. 2 Dark Pendulum Monsters. Zo, ja. Nou, super polytarget, begreep ik. Yukachi? Nee, maar wel goed. Almirage? Wel goed om te poelen. Goeie kaart. Hoor. Met een ber. Dit is mooi. Hier kom ik voor. Ja. Ja, dit is gewoon Hier kom ik confirm. voor. Dit is gewoon confirm. Wie moet het deck bouwen? Ah, En een link die ik net had, een Melodious link. Domme, die link die ik had, die bent tot nou dat deze box. ja, dikke poep. Maar net die zoals Last de Warrior vorige maakt het box. alles goed. Ah, je bent blij man. Shit, die wil ik zelf ik. Lip the World Key Dus- Bait. De pool staat naaien. This is goed in crawler. Ja, alles wat erin gooit maakt het deck beter. Malefic Tune. Reptilian Echidna. En Bitch. Oké, dat is een mooi spel. Deck Lockdown nog een keer en nog een Soravis. Zo. Playstation? Het is een handtrap. Ja. Nee. En hier had maar 1 oren print, toch? Dit is geen tweede print? Ja. Ja. En dit is de huisraad die misschien... Nee, de huisruit is super. Oh, nou. Misschien is er nog een 2 euro weg, wat weer die oren weg. Nou, die stier om de 8 of zo, weet ik het. Alt Art Tour Guide. Dat is leuk. Is Calaver origineel. Ja, die keer wel terug naar 2, die kaart. Edna's Judgment. Edna's Judgment. Van wie? Nee, ik kaart. Ik kan hem net. Prachtig. Nog een keer de Reptilian Link. Reptiles zijn mooi, die hoeven maar een paar goede kaarten en het is echt dikke meta. Speedroid Hackasaucer. Van die Speedroid hè? Zoek ik maatje, hè? Dat is wel meidje, ja. Nou. Du weet dat... Er zijn er wel meer ideeën. Du weet dat Ooit die- nog eens een keer zo'n maatje, Du weet maar wat die- misschien dat net gebeurt. Du weet dat die laatst woorden gewoon tussen de poepstapel leidt, hè? Dat nota dit een poepbox. Die hier een box Die gewoon in box is heel- tent uit. dit is heel min. Maar, ach, 3 ja. packs jip en 4 ja. packs jip en te skaken. Wel een goed kaartje en dat is er al. Hè. Graveyard of Wandering Souls. Geen idee. Nou. Paleo in Ultra. Volgens Zo. mij is dat een rarity boost. Ja. Ding, mijn Umbrella? Wat is dat? Ik ga die naam net uitspreken. Maar dat is, even kijken hè, is dit dan een nee, Ja. nee archetype of zo? Nee, dit is gewoon een random sportcrackers die Firebrand Nog een FTK denk je. die gepland. En alweer een Celestial. Jezus, wat is dit een kutbox? Ja, dat is echt poepbox, ja. Laatste pack van deze box en wie had dat nota het beste wat erin is hier? Last Warrior? Qua waarde? Geen idee. Qua waarde is dat echt poep. Last Warrior is ik niks voor. Dus. Witchcrafter Creation. Nog een Starfire. Nog een Chaos Goddess. Ik erop. Nog een Firebrand Dat Hymnist. is erop.
En nog een Almirage. Nou, ik denk dat degene is die het meeste waardig is uit deze Uit box. deze box, in je box, gewoon echt gewoon Dat is puur 2 koopzaak. Almirage pakt uit deze box, toch? Ja, 2 Almirage uit deze box. Dat is op zich net En- slecht, en maar de voor de lip- rest is het gewoon, qua waarde is het echt slecht. Die lip misschien? 5-headed Dragon zit Nee, die erin. lip zit onder de euro. Last Warrior zit erin, 2 Jezus, Almirage. het is maar 5 één losse Dragon. box, keepje, en dan deze troep. Ja, het is net heel goed, maar Ja. dit is toch, dit is wat het, ja, Jank. het is, nog wel box. Begin het jaar. Nog ik. steeds geen in Pearl. Had ik Nee, gewoon maar 2 in doe maar Pearl die. houden. Oh, ik wil PlayStation in Perm. Nou, good luck. Nou, Het is de eerste. speak of the devil. Het is de eerste. Goed begin. Nog een Ferocious Flame Swordsman. Hollow Giant. Troep. Case Goddess. Troep. En de link van Bastard Blader. Ik weet niet dat het goed is. Het is een link Wel te leuk waard art, van trouwens. monsters. Wel leuk hoor. Die hele artstype is leuke art. Nee, Ik dat lees is hem bij de netpoepkaarten. Want ik We hebben ook verwacht die je- Union Carrier. Kom op hé. Ik hier die Predator link al een keer verwachten. Ik hier die Darklord link van mij al wel eens een keer verwachten. Het waren van die Reptilian links. Dan mag ik nog bestellen. Extra Hero Infernal Divisor. Zo. Wen link van Heroes. Wat de fuck met die. Super Vehicle Roy Stealth Union. Nou, dat vind ik een goede print. Hey. Dit is goed. Draait nooit. Dus die hangt voor jou als kost hoe iets zijn en dan lijst een treintje gewoon. Zie je hier op de waardje naar deze kant? Ja, ik vind het wel leuk om te hebben. Pil? Pil! Nou, misschien iets würdig. Iets würdig? Iets. En mijn Cubic Dharma. Cubic kaart ben ik sowieso blij mee, want Cubic Dex is compleet mee. Ik ga eigenlijk hopen dat ik zo volle mogelijk Cubic hier als kutkaart en net die Malefic erop. Nou, daar krijg je meer echt een kont maar was je. Kijk. Lip. Dips. Compuls. Eh, Cubic. leuk. Fantasy Rule. Amper hetzelfde. Swap vraag nummer 3. Ah ja. Nee, dit is al de vierde denk ik. Nee, dit is de traan. Ja. Nou. Kan je een playsetje. Happy. Nou, nog even dat playsetje in Perms. Nog te waar. Zet het zeggen. Het kan. Ja, ik kan size in Perms Alt Art Chaos Dragon Levy neer. Ik ben op zich wel blij mee, want misschien wel spelen in Lights al. Ik vind de originele mooier. Nog een kerstpaar. Hem trouwens, dit was jong. Hij is cool. Ik vind, Ik vind het cool. nee, ik vind de originele mooier. De verkeerde dragon. En nou maar hopen dat die oren erin zitten. Dit vond ik dus een Nou maar grappig. gewoon hopen dat de Dit oren vond ik erin echt zitten. grappig bij Konami. De Wii en die lagen zei, die Taffy dood dragon in de set, maar de orde. Fuck hun. Dat is toch leuk. Speelt nooit maar op machine. Dit is een teken. Dit is meer een teken dan de Last Warrior. En nog een draad nog. Nee, maar er zit nog een Last Warrior tussen en ik hoef maar 2. Ik ga nou de poep bij het goede spul dingen. Dat is net goed. Zie je die goed speel tussen? Die lip en die pil en die en perm. Nee. En dit box die u kent eens. Het hangt van de prijs van die in Perm, maar... Beval me wie in perm nog een duwe kaartje. Ik denk hier maar ik leeuw dat hij hier rond de 50 is. extra hero. Simorg, Bird of Sovereignty. Nou, we hebben iemand die heel blij mee is. Dit is een nieuwe kaartje. Ja, dat is waar. Dit is Ik denk je 10 plus. Ik denk je kan Danny een mooi blij met mij zien. Je kan Danny blijven met mij, ja, Danny. Maar boy, ik ben er zelf ook in nodig. Maar ooit krijg je dus een vriend Danny ook in. Of ik maak al twijfelen, maar ik wil er zelf ook in. Hè. Harpist, bloemist, ding, van Blackman. Danny heeft maar net zijn gay doen, ja, dat krijg je hem ook. Phantasm Emperor Trilogy. En dit is natuurlijk een fusion van 2 level seniors. Super polytopper, centraties. Herald of Mirage Light. Ja, Skiet. maar wat ik zie de ding, hè? Stel du speelt Singiski. En ze had 3 Seal Gigas op het veld. Dan is dat gewoon een heel goede superpol. Stel du speelt in Time Lord en hun effecten binnen gated, dat ze bij net het deck in gang als je gaat 3 lezen. Potentie. Dat is een goede print dit. En medalje. Ik wist net dat die medaljes in Ja, dit is wel. Maar die oren, die Angel even net, dus die zou zijn kijk op Oh, uitgang in waren. Nou ja, dit is nodig, deze print. Wat Ik- je daar? Ik weet dat de originele redelijk duur wie of zo, maar waar Ja, de dat wie een, fuck hoe speel dat- het was. Dat wie een, hoe heet dat ding? Dat wie wat je even. Hier een set. Stardust, Overdrive, of zo. Iets met Nee, Stardust. nee, boeit ik niet, maar Nog die een wie Abyss best King. duur, maar... Nou, dit is echt zo zwier nutteloos gewoon. Zo nutteloos dat ik zeg.
Dit? Box 2, een Smorglink, Chaos Dragon, Lip, Double Evolution de Pill. Imperm, daar zit de en money Perm. in. Ja, en die link, die Ik zei nog dat een die nog wat nodig is. Ik wil nog een Imperm cape. Oh, dan is er vanuit dat je sowieso nog in tussen. Wie bent trouwens weer de laatste box nog? Laatste box. Ik maak nog 2 Imperms zien, nog een 40 aan de kant, nog een Red Laptor link. Eigenlijk alles wat ik heb, moet we nog zien. Nog een Legionnaire. Ja, dat zie je op het plaatje. Ah! Nog een MST. Oké, dit vind je hem echt een mooie Dat kaart. leef ik. Wat is het? Deze is wel goud trouwens. Dit is wel puur goud. Oyama Emperor. Dit moet? Oh ja, maar dat? Dit locked ik Field Sounds logo. Die special dan Fusion Monster uit Graaf, zodat het alle Field Sounds kan Ja, maar oh ja, maar ABC is toch? Ja, maar leef ik. Dat kan wel trouwens. Ja. Dat is best wel een ding, Wouter. Ja, dan had de ABC al Wouter. Wie maakt nou eens even een keer een goed oh ja, maar ABC deck maar. Eerst die laatste warrior. Ja, daar ben we nou een kleer mee. Die wil Wouter wel. Ja, dat zal. Artefact deck daar. Ik denk dat dit nog wel redelijk dubbel kaart werd. Geen idee. Ik denk het. Nou, dat is nog maar de 48ste fan die roller. Nee, ik denk het redden. Playset zien. Ik denk Malefic Poop. gewoon. Ferocious Flame Swordsman. Jezus, we hebben die Union Carrier. Oeh. Skiet. Oeh. Wie hadden nog... ik ben er hard doorheen. 4 packs. Ja, dat mag nooit vallen. Dus box 2, dat nota. Ja, je mag zo denken, dat is in het casino heb ik altijd zo, als het net wil, maar je even terug in, dan wordt het altijd beter. Yuki Onna. De Absolute Zero Mayakashi link voor jou. Het kan soms zien zitten. Danny, my boy. Nou, daar haast hem al. Gefeliciteerd. Yuakashi krijgt erbij. Alien Shocktrom en frame ding. Ja, 2 reptiles. ja mooi. Wow, links, eindelijk links. Is dit wat troep? Dark Antillion Dragon. Fucking yes. Ja, ik ken hem net. Ik snap dat het een goede kaart is, maar of zo. Het is een van de juddere kaarten in de set. Het is een dikke combo enabler. Het is de kaart die nou het Lunalight deck helemaal gestoord maakt. Dus alsjeblieft, huf net Blackwing, huf Lunalight. Maar deze heb ik nodig voor Blackwing. Dat is een van de 3 kaarten die ik graag Als heb. je voordat deze kaart uit is, snappen ze de Blackwing combo zo net. Dus dit wordt het uitmaken, dit is alleen nog maar erger of zo. Toen ik laatste keer in pracht zie, toen snap ik het al helemaal niet. Dus ik begon nog te van met het deck. Ik weet wel als het wel maakt. De Grieze Kliko. Nou, dit is wel een goede kaart. Veurt Anaconda. Het wordt er wel even. Deze staat nou ik rond de 30. Deze kost pre-order voor 15 en val me. Ik ben dan de pool race gewoon echt zwier min of zo. Want val me dit is nou rond de 30. Is Dragoon al confirmed? Nee, dat weet ik vol. Geen idee. Want misschien is dat de reden dat hij een prijs omhoog gang is. Maar hij mij van mij voor, ik kom hem zelf net. Dus dat er een is die hem hebben. Nee, misschien. Cubic Causality. Leuk. Cubicaties, beter dan Malefic. En de fuck bloot die Union Carrier. Nog een Caspar. Dragon. Verkeerde dragon. En we een Speedroid Marble Machine. Ja, wie gaat over die playset. Als de playset valt, dan zit ik het toen na te denken. En dan hij zwier na te denken, zeg ik dat ik het dan heb die meid. Oké, gelukkig want ik haal een playset. Oké, dan maakt het wel. 2 packs, let's go. Ik wil sowieso mijn Darklord linkje even. Ha. Mecha Beast, Phantom en Rorodon. Ik had het altijd een mooie deck Phantom van. Beast. Wat, Phantom Beast? Ja. Oké. Nou, het is 2 machines. Dus Ah, een trekel of zeg. 12 machines plus iets. Ja, Nog een draad nooit. nog een meuk. Ik kan meer links houden. Ah, nog eens een Dan mooi. met rijden. Als dat ding wat burger is, dan gaat het er nou best. Ja, ik kan me eigenlijk niet voorstellen, maar het is ook hebben. Bloemharpest. Hm. En nog een geweldige super polytarget voor Nou, we komen weer de oerlaatste pack aan. Ja. En dan is het filmpje na 20 minuten nikkel niet. En dan moet het volgende inzetten. Needle Fiber. 2 pounds. 2 in Perm. Union Carrier. Weet je nou iets wat graag wil? Nee, 2 pounds. Dan ben ik ga eigenlijk alles wat ik graag heb. Oh, Fantasme. Dat ik allemaal Fantasme bij. Zo'n goed pack geworden. Ah, teleurstellende pack. Cyber Emergency. Malefic the Fight. Gadver. What giraffe. Laatste. Dat is echt goed speel. Goed kaartje. DDD King Gilgamesh. Ja, wat is dit teleurstellend, man. Dat is wel nee, ja. Oké, nou. Achteraf, denk je dat het uit kent?
Vijf uit Dragon weer niks. Nou, dat hangt het echt wel af, zeg maar, van hoe duur die Simorglink is. Er was sowieso wel rond de €80 value wat we zeker weten. En de rest zoek ik eigenlijk niet weten. Nou Ik bedoel, die dit- Furt en de Conda, die is ik heel duur. Dus ik denk serieus, dat is wel onder de 100 zegt. Had die Furt rond de 30. Nou, ik ga van mij kring hier, ik ga 100 miljoen. Ja. En de mij wel redelijk wat spul je van fort in principe. Zoals die artefacten per plant, die mij wel. Maar fort, begreep die wel dan interesseert me al je pech gaan, want ja, ik ben hier al, dus ik ga dips op alles. niet. Wat dit ik nog lul naar. Eigenlijk maak ik nou ook gewoon zo volle mogelijke rustkeepje, zodat ik nog 12 van deze kan keten. Ja. Man. Maar ik twijfel nou echt of die kruisstrang in houden dan. Nou, had hij echt rond de 50 zit, wat ik net denk, ik denk dat het 30 is. Maar ik zou hem gewoon verkepen. Ik denk het ook. Want ik ben hem eigenlijk net heel bot nodig van mijn dijs. Ik geloof dat Kijmper nou hier nodig hier, Ik ben dus. die, hoe heet het, botten nodig. Ja, nou. Alles van dit is P. Geen trades met hem slechte pauperpoep. Wat hij, ik ben wel hier een ISBC. Ja, ik ga mijn sleesbak al mijn aan, dus. Fijker. Nou, dat gaat een jaar over uploaden worden. Bedankt voor het kijken. Ja. Zo, zoiets. Hallo. Hi. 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 Dit is de bonus V3 en niet de 20 minuten volhouden. Was het niet steeds het in die fans? Ja, bedankt voor het zien. Het was wel leuk. Allah. Nou, even maar. Allah.